De treinen staan groot vol met fietsen van festivalbezoekers. Het is dan ook maar goed dat vervierder Arriva een speciale oeraltjenstregeling insteld had. Ik moest mij maken dat de trein vol stond met fietsen en dat het soms moeilijk was om er aan bij te komen. Maar op het perron werden we al prachtig ontvangen en kregen we aanwijzingen waar we instappen moesten, dus het liep perfect. In de terminal in Haas hetzelfde beeld, topdrukte. De oeralbezoekers kunnen daar een foutje op heljen dat tagong tot het festival jouwt. Rederij Doeksen zet extra boten in. De toeloop was vanmorgen om 7:30 enorm. De mensen stonden buiten en de hele terminal stond vol. Nu is het op het moment een beetje rustig. Maar zodra er weer een boot vertrekt, nou ja, dan wordt het weer topdrukte. Gaat het vlekkeloos tot nu toe? Het gaat nu vlekkeloos. Dus we hadden even startproblemen met iemand die zich ziek meldde. En roostertechnisch was er iets fout gegaan, dus we stonden er eerst met z'n tweeën voor. Maar nu zijn er gelukkig 2 mensen opgeroepen. En nu loopt het vlekkeloos. Net sinds de drukte hadden bezoekers likwijls een soort zin aan het festival. Ik heb er super veel zin in. Wat zijn uw verwachtingen van Oerol dit jaar? Dat het groots wordt en gezellig. Is dit voor u de eerste keer op de Schelling bij Oerol? Ja, ik duik er helemaal fris in. Ja, helemaal nieuw. Ja. Nou, dan zit het weer aardig mee vandaag, hè? Ja, ik hoop dat het zo blijft. Ik heb voor niks mijn regenjas aangetrokken. En een betere afskier van de festival kunnen de mensen haar net wensen. Ze worden tassongen en uitzwaai terug bij van Hazer basisschool. Het is belangrijk omdat de band op jonge leeftijd al mijn cultuur in onrekening te komen. Dus daarom vandaar dit project. Oerol is het feest op de Schelling. Met allemaal muziek en zo. Festival.